Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolf. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor je doen. We gaan eens even kijken wat de energie is in deze mooie maand augustus. En we gaan eens even kijken wat de energie is. We beginnen dit keer met het kleine tarotdek. Dat is van dit dek. En onder op het dek hebben we op de top hele mooie energie. Energie-universum, de energie voor vandaag. We hebben de zegenwagen. En we hebben de keizer. Zo, dat is een krachtige energie die eruit komt. Een hele succesvolle, krachtige energie. We hebben de ridder van de zwaarding. En we hebben de 3 van munten. Je gaat ergens voor, iets wil je naar voren brengen. Je gaat ervoor met getrokken zwaard. Hele mooie energie. Nog een kaartje universum. En we hebben de hangman. En we hebben rechtvaardigheid. Daar heb ik nog een kaartje voor daartussen. En dat doen we even met het zigeunerdek. En we hebben de dief. Wauw, hele snelle energie, de dief. En er gaat dus heel snel een verandering plaatsvinden. De dief. Je ziet hem hier ook even aan het stelen. Een hele snelle energie, dus heel plotseling gaat er iets gebeuren. De eerste kaart die we hebben is de zegenwagen. Een zegenwagen is succes. Je ziet hier 2 mensen in de volle liefde met elkaar op de zegenwagen. Hele snelle energie wat er om je heen hangt. We gaan de kaart voor de zegenwagen universum en dat doen we even met het gewone tarotdek. Voor de zegenwagen. Zo, en of het even succesvolle energie is. En we hebben intuïtie en de 10 van munten. Overvloed. Je luistert dus heel goed naar je intuïtie. En als je heel goed naar je intuïtie luistert, ja, dan wordt alles een heel groot succes om je heen. De 10 van munten. In dat grote succes staan, overvloed. Alles is in harmonie, hele mooie energie. En dat allemaal omdat je hebt geluisterd naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. Dus je staat in de kracht van de keizer, hele succesvolle energie. De keizer, ja, dat zijn we eigenlijk nu allemaal, want we hebben allemaal overvloed. We hebben alles. Dus de keizer is iemand die alles kan manifesteren wat hij wil. We staan de kracht voor de keizer universum. Voor die overvloed. En je hebt de magier, het manifesteren. Iedereen kan alles manifesteren wat hij wil, omdat hij allemaal in de overvloed staat. Hele mooie energie. En daarnaast hebben we de ridder van de zwaarden, ergens voor gaan. Ook zo'n mooie energie. Je ziet hier de ridder van de zwaarden, vol in galop, met getrokken zwaard recht op je doel afgaan. Dus iets wat wil je heel graag in je leven en dat manifesteer je in je leven. Je gaat daarvoor. Kleine kaart voor de ridder van de zwaarden. Dat manifesteren in je leven. Iets heel graag willen. En je hebt de zon. Je staat dus in de kracht van de zon. We hebben ook een hele mooie zomer. Hele krachtige energie die om ons heen hangt. Hele warme zomer. Dus het manifesteren van een hele mooie warme zomer in de volle liefde. Dus je wil iets uit volle liefde, want dat is de zon. Want je straalt er helemaal van. Je staat in die volle liefde wat je wil manifesteren in je leven. Want je hebt hier de 3 eenheid. En dat is zo'n mooie kaart. Je werkt vanuit de 3 eenheid. Jij, je inner self en de universe. Maar je ziet hier mensen en die hebben zakken heel hoog in de boom opgehangen. Dat wil zeggen, je hebt een doel in je leven en
dat doel heb je heel hoog gelegd. Iets wat je heel graag wil bereiken. Je ziet ook die vrouw hiervoor erbij staan, ze is zwanger. En je hebt ergens voor geïnvesteerd, iets wat je heel graag wil. Je hebt geïnvesteerd in je leven. Nou, dan gaat voor werken vanuit de 3-eenheid universum. En je hebt hier de 7 van staven. Dat wil zeggen, je hebt heel veel weerstand gehad. En je ziet hier een persoon en die staat op een verhoging. En hij heeft die ene staaf in zijn hand. Die ene staaf symboliseert je innerlijk zelf. Dus je luistert heel goed naar je intuïtie. Dat is al waar de reading mee begint. Daar komt al het succes vandaan. En je hebt heel veel tegenslag gehad. Heel veel mensen proberen je continu tegen te houden. Van hey, blijf dan lekker hier. Als je hier blijft, dan is het lekker makkelijk voor ons. Maar je bent gaan staan voor jezelf. Je staat in die volle kracht. Je wil vooruit. Je wil een nieuwe richting op. En je bent er tegen ingegaan. Dat is de kaart van opkomen voor jezelf. En we hebben hier de dief in de nacht. En dat is, de dief in de nacht is die plotselinge verandering. Die plotselinge verandering die er plaatsvindt. Het gaat voor de dief van de nacht universum. En dat voor jezelf wil komen. En die tegenslag. En je hebt nog een keer de keizer. Je staat in de kracht van de keizer. De keizer is iemand die alles kan manifesteren wat hij wil in zijn leven. Hele krachtige energie, de keizer. Dat is een kaart nummer 3. Alles in de 3-eenheid. Jij in Excel Universe. Dus je laat je niet meer tegenhouden. Wat er ook om je heen gebeurt, je laat je niet meer tegenhouden. Want je hebt hier de hangman. Een hangman is iemand die doet aan zelfreflectie. Iemand die terugkijkt op zijn leven. Nou, elke keer als jij terugkijkt op je leven, zie je precies wat je wel en niet moet doen. Ook wat je niet moet zeggen of wel moet zeggen. Dat is de hangman. Het investeren in jezelf. Hele mooie energie. Dus je bent aan het investeren in jezelf. Je wordt groter en groter. Je wordt steeds krachtiger. En die verandering die gaat heel snel plaatsvinden. Dan gaat voor de zelfreflectie en de keizer. Die hele snelle energie die om je heen hangt. Die hele snelle verandering. En je hebt hier de schildknaap van de munt. Die staat ergens helemaal aan het begin bij. En dat is zo'n mooie energie. Je ziet hier de schildknaap van de munten en hij houdt die pentagram omhoog. En hij is met iets bezig, een nieuwe investering in zijn leven en hij is aan het bekijken. Dus je staat helemaal aan het begin en je bekijkt wat je volgende stap zou zijn. En dat is ook de hemel. Dus het kijken, goed luisteren naar je intuïtie. Welke stap ga ik nu maken in je leven? En je hebt die rechtvaardigheid. Rechtvaardige keuzes maken. Je ziet hier een vrouw zitten, ze is geblinddoekt, ze heeft een zwaard in de hand en ze heeft een weegschaal in de hand. Dus je maakt een hele rechtvaardige keuze ergens in, maar je weegt dat helemaal af. Dus je bekijkt heel goed die nieuwe investering die je gaat doen, ja, hoe je dat gaat aanpakken in je leven. Want er hangt een hele snelle energie om je heen. Want ja, daar beginnen we al mee met die zegenwagen. Die hele snelle energie die om je heen hangt. Een hele snelle verandering en het is ook een hele warme energie die om je heen hangt. Hele krachtige energie, hele succesvolle energie. En je hebt hier de 6 van zwaarden. Je gaat een nieuwe richting op in je leven. Hele mooie energie. Even een slokje koffie. De 6 van zwaarden. En je gaat een nieuwe richting op in je leven. Je zit hier 3 mensen in een bootje. Dan ben jij, je innerlijk zelf en de universe. Jullie zitten hier voor in de boot. En de universe zit hier aan het roeren. Dus de universe brengt je ergens naartoe. En dat gaat je heel veel succes opleveren. Hele mooie energie. Maar je staat helemaal aan het begin van de situatie. Dus je bekijkt alles heel erg goed in de stappen die je maakt in je leven. Ik wil graag nog een kaartje universum. En dat doen we even met... met de nalatenschap. Voor die nieuwe richting opgaan in je leven. En die rechtvaardigheid. De rechtvaardige keuzes maken voor jezelf. En je hebt de 5 van zwaarden. Je hebt een overwinning behaald in je leven. Hele mooie energie. Dus je gaat een nieuwe richting op in je leven en je behaalt daar een overwinning over.
Hele mooie energie. Je ziet hier een man hier staan, hij staat op het slagveld en hij heeft de zwaarden van de vijand buitgemaakt. Hele mooie energie. Dus je hebt winst behaald ergens in. In een nieuwe situatie. En ik krijg gelijk last van mijn stem, dus we staan ergens helemaal aan het begin in een situatie. We gaan elkaar voor het heel goed bekijken. Het bekijken van die overwinning in je leven. En je hebt nog een keer de 7 van staven. Een nieuwe poort doorgaan in je leven. Ik kwam in de laatste reading ook heel duidelijk naar voren dat je een nieuwe poort doorgaat. De 4 van staven. En hier zie je de 7 van staven. Je ziet iemand hier bij die deur staan. Je gaat een nieuwe deur door in je leven. En er staan allemaal mensen tegenover jou. Die proberen je allemaal tegen te houden. Die proberen jou te houden waar je nu bent. Dat is voor die mensen allemaal heel erg fijn als jij daar blijft. Maar jij gaat een nieuwe poort door, een nieuwe deur in je leven. Je staat helemaal aan het begin en het gaat heel erg snel. Het is een hele snelle verandering die er plaatsvindt. Als de dief in de nacht. Want je staat in de kracht van de keizer. En de keizer is iemand die alles kan manifesteren wat hij wil, omdat hij aan zichzelf heeft gewerkt. En je hebt hier de 2 van staven. Een keuze maken. Een hele belangrijke keuze maken in je leven. Dat is de 2 van staven. Gewoon ook afgebeeld als een man die bij een hekje staat. 1 staaf in zijn hand, 1 staaf achter zich en de wereldbol in zijn hand. Dus een keuze maken voor jezelf, maar een keuze die alles beïnvloedt in je leven. Hele belangrijke keuze maken. Hier afgebeeld als 2 staven, 2 boksen en een sleutel. De sleutel naar je hart. Dus je maakt een keuze vanuit je hart. Voor die nieuwe poort waar je heen gaat. Want je hebt je doelen heel erg hoog gelegd. Wat je wil bereiken. Dan ga ik voor die nieuwe poort doorgaan in het universum. Die keuzes maken. En we hebben hier nog een keer de keizer. We hebben dus nu 3 keer de keizer in deze reading. Een hele krachtige energie waar je in staat. De keizer is iemand die alles kan. Dus je kan dit. Iets wat je heel graag wil. De universe bevestigt dat je dit kan. Hele krachtige energie. Want je hebt je doel erg hoog gelegd. Want je staat in de kracht van de zon. Dit is de allersterkste kaart van het dek. De zon, de pure kracht. Dus je staat in de pure kracht. Want je wil iets heel graag. Je gaat met getrokken zwaard recht op je doel af. Vol in galop. Want je wil dit vanuit je hart. We gaan elkaar voor het willen doen. Stralen in die energie. Vol in galop op je doel afgaan. En je hebt hier de kluizenaar en gerechtigheid. En de kluizenaar is ook dat je een nieuwe weg wordt aangeboden door de universe. De universe biedt jou een nieuwe weg aan, helemaal in het licht. Zo'n mooie energie. Je ziet hier de kluizenaar, dat is iemand die met licht is. Hij heeft die ene staaf in zijn hand. Je staat altijd in het licht van de universe. En op het kleed van deze man verschijnt de weg. Dus de universe laat je iets inzien, een totale verandering in je leven en je volgt dat blindelings op en je gaat daarvoor. Vol in galop. Want het is rechtvaardig dat je deze kant op gaat. Ook weer afgebeeld met die wereldbol erbij. Dus je maakt een beslissing ergens over en dat is een hele belangrijke beslissing die je maakt in je leven. Maar die maak je niet alleen voor jezelf, maar die maak je voor iedereen die in je omgeving is. Dat is een hele grote verandering die er plaatsvindt. Want je staat in de kracht van de keizer en je manifesteert het. Je manifesteert dit in je leven. Die rechtvaardigheid. En je hebt hier nog een keer de 3 van munt. Dubbele bevestiging op dubbele bevestiging. Je hebt je doel heel erg hoog gelegd. En wat je doet, dat kan je heel erg goed. Dit is de 3 van munt. Je ziet hem hier, die man is heel hard aan het werk om iets voor elkaar te krijgen. Iets wat je heel goed kan, iets wat je heel graag wil. Je manifesteert dit in je leven, want je staat in de kracht van de zegenwagen. Je staat in de kracht van succes.
Je luistert naar je intuïtie. Het allerbelangrijkste. En je staat in de overvloed. En de overvloed komt ook heel duidelijk naar voren, want je hebt die 3 keer de keizer. Je hebt alles tot je beschikking om iets heel moois te maken. Dan gaat voor de overvloed in de West, om iets heel graag willen. En daar heel veel energie in steekt. En je hebt hier de 10 van staven. Je laat iets los. En je hebt de 3 van staven. Zo'n mooie energie. Even een slokje koffie. Je laat iets los in je leven. Dat is zo'n mooie energie. Je ziet hier een man en die kruipt hier door de bosjes heen. En hij heeft op zijn rug een hele grote last. Dat is iets wat dagelijks heb je dat bij je. En het is heel belangrijk dat je dit nou gaat loslaten. Dat je dit laat gaan in je leven. Want je moet vrijheid krijgen in je leven. Er moet licht komen in je leven. Je wil dat succes in je leven. Want je hebt hier de toekomst. Je staat voor je nieuwe toekomst. En dat is zo'n mooie energie. Je ziet hier een man staan en hij staat hier bij het water. De water is helemaal vlak. En er komt een hele grote boot binnenvaren. Een hele grote boot. Dat is dat nieuwe succes wat er in je leven komt. Want je staat in de 3-eenheid. Je hebt je doel, wat je wil, heel hoog gelegd. Je bent daarvoor gegaan met getrokken zwaard. En als de dief in de nacht verandert alles om je heen. Een hele grote verandering vindt er plaats in je leven. Heel erg snel. Een heel groot succes vindt er plaats. Omdat je in die kracht staat. Omdat je in een volle liefde staat. Omdat je luistert naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. Want dat is waar alles om draait. De universe wil dat je inziet wie je bent. Wat een prachtige energie er om je heen hangt. Dat je handelt vanuit je volle liefde. Voor die nieuwe toekomst. Nog een kaartje in weg voor de nieuwe toekomst. En dat doen we even met het meisje. Voor die nieuwe toekomst. En je hebt geheeld worden. Prachtige energie. Kaart nummer 32 is een 5. En die 5 die komt ook de laatste tijd continu naar boven. Continu komt die 5 eruit. Die 5 is die grote verandering. En je ziet hier een persoon en die wordt geheeld door de universe. Je wordt gedragen door de universe. Omdat je luistert naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. Word je gedragen door de universe. De sterkste energie hangt om je heen. De universe. Hij helpt je door een moeilijke situatie heen. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie week van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.